Ik is James Swart, geboren Teesdal 1935 in 9de maand. Ik heb ook geboren goed geworden. Mijn ouders was ook boerlingen van die plek. Ik heb als kind school gegaan hier. Na die tijd was het nog die Duitse gereformeerde zendingsschool. Het was eigenlijk een zendingplek geweest. Behoort het aan die eienaar voor eienaar wat dan zijn slavinnen afgegeven. En zo dat was eigenlijk die nageslag wat die gewerkt heeft. Hierdie plaats was geweest, zijn eerste naam was geweest die Oerberg. Die Oerberg niet. Hij was geweest die bovenplaats. Dat was die eienaars bij die naam gegeven, die hij was ver geweest. En was hier goed geworden, die elkaar, die blankes, die was blankes geweest. En was het samen goed geworden, school gegaan. En ons gaan niet tot standaard 6 toe. Dan was gewoonlijk gewerkt. Ons hebben nu hier tuin gemaakt, op die plek het later die naam gekregen van Piertjesdorp. Die had nog tuin geweest, die waren bij Piertjes geweest. Maar nu die plek is eigenlijk belegd in 3 delen. Hij is die plek eigenlijk 3 in 1. Hier in het midden, die centraal was geweest, werd genoemd Piertjesdorp. En dan was er gekregen Steentjesfontein en Beethovenskloef. En nou na school is ons gewoonlijk in onze tuinen gewerkt. Hier was geweest 3 kleerlingen wat nou tuin gemaakt het, ingesaai het. Hulle het zaterdag de groente gevat, dat hulle in die dorp op Kaleren in het pleintje, het hulle groente gaan verkoop. En hulle bestaan uitgemaakt, hulle het gesaai, hy het hulle geploeg met, ek self het gehelp om met die ploegen, die land omgeploeg, waar die peren trek, die meilen en die ossen. Door die tijd was het maar schaps geweest. Hier was mensen wat gezegd, 1 zak koren. Daar winnen we weer 1 zak koren. En zo is maar gegaan, zwaar, maar arbeid, alles met die hand gewerkt. Dan was er hier zo die mannen wat nou zei, was eigenlijk geweest. Wat nou eigenlijk kleinboeren geweest het, was nog. Hulle was geweest 2, 4, 5. Dan doen we bij de een van die jaren het nou oes. Het er nou middels gemaakt. Ja, ik heb het op zijn erg weer een beetje gehad. En dan is daar nog gekomen van die plaats af. Iemand, nou een blanke wat nou een doorsmachine heeft en dat hij nou gekomen. En dan is hij nog gedoors. Dan was nog ons als kinders, was het nog een groot feestelijkheid geweest. Ons het gehaagd, ons gaat jaar op dag. En dat was het lieflijk geweest. Ik heb bijna, dat denk ik, en kan die weerstukken tijd wees, als net iemand wist wat die geschiedenis van Teesdal kan weer net wijs voor die kinders, jong mensen, hoe het opgegroeid. Vandaag gaan die kinders, ons het tijd in de hogeschool toen, ik was in de hogeschool niet, in Kaleren. Ons had je 6 had je het goede gehad, 6 het mooi gehad, 6 dan 6 het elkaar gehad, kon je gegaan het een goede werk gekregen. En dat was nog slim geleerd. En meestal jij wat ik kan gaan, je ouders wat ik kan gegaan het, je bekostig het niet. Maar dan ben je nog gegaan het, ook kennen, dan ben je nog gaan luceren. Hij deed dat voor vrouw van de Lucies 3 pond een maand. En die oude wat men kan betalen, ze kunnen dan ook werk. Hier ga je al tijd maken. En hier was alles groente, vruchten, alles was hier geweest. Want je kunt het gejaagd hebben, die daar een paar gewerkt. Ik zelf
My pa het gewerk op 'n plaas. En nou hy het gesorg vir die huis. Ek het die tuin gemaak. Ek het geleer hoe om tuin te maak, hoe om te plant. En so het ek aangegaan werk. Daarom kan ek vandag dissipline ken en werk. Dit was 'n lieflike tyd geweest vir die Here. Dit was sport wat ons gehad het hier. Hier was 2 voetbalspanne. En een was Holsteiners, een was Thistles. En nou ons 2 as 'n 2 te mekaar speel, wat nou derby geweest. Want dan het nou hard gegaan. En ons het toen na die oorlog het het eintlik toe begin, want die tyd is in 1946 toe die oorlog nog vrede geraak het, die oorlog nog verby is. Toe die 2 spanne nou weer begin, die tyd van die oorlog het hulle nie gespeel nie, maar na die oorlog het hulle weer begin. En toe nou begin die heeltemal toe die verandering begin, maar het was lieflik vir al die werk. Vir my was dit juist hierdie tyd van die jaar, van Oktober maand af, toe ek nog groot geword het, wat ek nog begin werk het hier op die plaas. Ons het maar allemaal op die plaas gewerk. Ons het die dorp gewerk nie. Ons het allemaal plaasarbeiders soos hier rond. En daar was nou die wat ook klein boere geweest het, dat hulle dingetje gedoen het. Daar was hier 2 wat dan transport gehad het. Transport nog gereed, kinderen toe. Eenmaal 'n week mense betaal jy half kroon. En so het ons nou allemaal aangegaan. En die mense het Saterdag dorp toe gegaan, en die goedjes gaan koop. Toe was hy nie smokkelhuise nie. Hier was die pub of kantine of niks. Die mense het Saterdag het hy miskien sy wijntje gekoop en het die Saterdag gedrink, sondagoggend opgestaan, rechtgemaakt en er was kerk toe geweest. Vandag is heeltemal anders. As jy sien nou sondag, dan hoor die mense naweek, as jy dink is Saterdag. En maar dit was lieflik geweest. Hier geweest, my eerste werk wat ek gehad het, was ek 13. Toe my pa my die skool het gehaal. Ek moet gaan help. Dit was op 2 maand, was ek standaard 5. En ek het die eindexamen geskryf, want ek het om toe gaan help werk. En ek het gaan werk. En ek het die eerste, ek moet gaan skap oppas het. En ek het net 'n dag skap opgepas. Want nou dus tussen Gerwe-Hoppe, soos nog ek het Gerwe-Hoppe. Toen ek nog had, wat skapen nou lekker weeg. Toen ek nog had sit breakfast en ek het daar in die slaap geraakt. En toen ek wakker sit, toen die skapen weg. Ek het rondom die land gehaald. En ek sien daar wat my, jy gaan die skap sy voetjes. Nou kyk, een skap uitgegaan gewoonlik. As ek dik geëet is, dan wil hy water hê. En ek op die plaas water drink. Nou hulle ken die pad plaas. En toe het hulle nog, ek het spoortjes plaas en ek het daar kom my plaas. En toe het net middag. En toe eet ek daai tyd, gee die missies van so kos, die kombuisje, daai was die wat self in werk nie. Die kombuisjes geëet en ek was net reg, hulle, niemand, en die aand, niemand het uitgevind die ek het toe daar gaan help in die tyd werk en niemand het uitgevind, die het gedink, ek weet van die skape. En die aand dink ek, nee, jy gaat ek werk nie. Nou slaap ek in 'n buitekamer op my plaas. En toe het alles stil is as die byveer hierna nie. Toe loop ek weg. En die woensdag aand toe my pa by die huis kom, hier is ek by die huis. Sy het vir my een keer, maar oggend die Sam skool toe.
meer gaat werken, door op die plaats gaat werken. Ik is daar. Toen ik daar niet kon bij gaat werken, de ouders is gejaagd, protestierend, vloeren schroppend. Dan heb ik gejaagd, buitenkant ook dierenkost, vier, varken, zo. Later tijd moet ik daar die tijd, geboren met varkoek. Varkoek gepast is die moeilijkste ding om op te passen, vark. Ik denk hele dag met die naam van vark. Maar ik heb het gewerkt. Ik kon niet mijn schroef aan de reining, want dan loop ik onderdeel. Daar had ik ook mijn eerste dop aan die baas van die plaats. Hij heeft gezegd, jong, jij werkt net zo hard als je opa. Zo komt daar niet tegen andere mensen waar die woorden zit. Die woorden gedrukt. Maar dat was lieflijk geweest. Ik heb daar samen met de oa's geweest, gewerkt. Dat was mij zo prachtig geweest. Hij heeft 2 Vlaamse paarden gehad. En alle namen, zoals ik nooit vergeten, was Radloff en Boshoff. Maar als iemand met mij gezegd ik moet kiezen tussen hij 2 paarden en een motorkast, dan hij paarden kiezen. Nou, ik wil eens vertellen van hoe dat was toen en hoe dat was gewerkt. Nou, ik was het een heel eentje, zo 5 kilometer van die plaats af. Het was nog een plaats gehad dat die tuin gemaakt had. Nou, ik en een secretaris was toen gaan werken in die tuin. Dat span was nu die 2 peren en Radloff en Boshoff. Nou, die peren draf. Nou, mooi, hoe tellen de poten op. Tellen de poten op en nou, ze zullen nog hardlopen. Zus die kar. Nou, die opa zit op kronrietje pijp gehad, dat ken we. Nou, ze de opa die pijp. Als ik weer zie, als ze die opa die leisels op, als ze die opa slapen. Maar nu die peren kennen al die pad. Loopt peren dingen. Nou is het echt niet lachen, die opa ziet dingen. Hij schudt daar wat zo dat slimmer, ik moet ook gewoon wakker schudden, want ik raak ook niet slaap. Nou precies bij de eerste week, wat hij stond, nou schudde die opa wakker. Ze opa net zei, en dat is nog een dagen, als hij nog wakker bleek tot wat bij die werkers. Dan had hij nog een keteltje gehad met hem. Water ook en die koffie maken ons gaat nu eens breakfast als we daar komen. En dan had hij nog die keteltje gehangen met een ijsterpaaltje, die water in. Water koken, gooi je nog die koffie in. Net zo, zonder filter, nou je filter. En als je koffie in gegooid, dan gooi je koolwater in. En als jij koffie drinkt, zullen mensen zeggen dat die er een filter gegooid. Hij is niks moer op nu. Hij is schoon. En zo wordt door die dag gewerkt, van die peren door haar mond gelopen. Die vier ze kan ook komen kacht toe. Als spannos in. En dan gaat het nog weer eens toe. Maar dat was, ik kan zeggen, rechtig, ik kan zeggen, die leven was goed geweest, erg gezond geweest. Om te werken, ander werk te doen, om te leren. Ik denk nog bij keer, toen ik nog, dat was prachtig geweest, hoe dat gewerkt, dat moest ik. We lezen bij de mensen praten nog van hoe dat werkloos is. Als je meer werkt niet. Maar die technologie is zo goed. Dat is, die man kan ook, die eigenaar van de plaats kan ook zelf. Hij en zijn vrouw kan ook alleen ook als meer mensen niet. Ik heb gegaan toen getoond op een plaats gewerkt en later was een voetbalspan ook gehad. Er was genoeg mensen, maar nu zijn er meer mensen op die plaats. Die mensen wat werken, komen van buiten af nu.
daar raak al minder werkers aan die werk raak al minder. En sy kry nie meer eerlik werk nie. Dan daar is werken wat die masjinerie doen. En dan was die baie gevalle op die plaatsen was altijd daar was een mooie geschiedenis wat je kan onthouden. Nadat er zoals ik het gewerkt op een plaats. Toen een dag toen daar nog een man bij. Nou die man hij had een bijnaam. En hij had een rechte naam. Nou, zijn naam was Gert en hij heeft iets gedaan met die politie gezocht. Die eigenaar van die plaats waar hij onder werkt, die kent zelf niet zijn naam. Hij kent net zijn bijnaam, Kolukis. En hij heeft iets gedaan en die politie kwam om toe die dag zoeken, maar zijn rechte naam was Gert. Toen vraag die politie of ons Kolukis kent. Die politie kent ook niet de naam van Kolukis. Nee, als ken die politie, waarom kan je niet meer zeggen wie Kolukis is? Ik zei nee, wat is jouw naam? Ik zei nee, mijn naam is Gert. En zulke dingen heeft ons gedaan. Als het mensen daar die tijd, en die mensen gehad op zakje, op haar eieren, baie het sommer voor die donkiekarren gereemd, hulle eieren, hulle oes wat hulle gemaakt het, de hoogtoer. Hij was een Jood geweest, hij was een levenszin geweest. En nou hij was baie uitgeslaap geweest. Nou bij van die mensen sommer dat te maken en nou die zak misschien maar gaat die zak in, dat er sommer loven, klippen onder gezet. Daar heeft het met die zak gewicht om je gewicht te maken. En dan is het nou daarmee gegaan. Door Levensen. Ik zelf werk op die plaats en was het daar een koei met melk. Maar nu die koei erbij goed eier. Maar ik geef een klein beetje melk, dat is net een vleeseier. En toen zei die mijn baas, nee maar, ik is die man wat een melk is. Hij zei, ik ga nu die koeien aan die Jood verkoop. Maar ik wil 30 pond. Maar hij gaat weer jou of hoeveel bezig is nu die melk krijgt. Dan moet je nog voor een mooie kaart schieten, dat ik dan nog weet dat ik die prijs kan krijgen, want hij schillen. Nou, ik kan ook schillen, zei die baas van mij. En hier kom ik Jood daar. Hij roept voor mij en zei, kom hier, kom hier. Hij zei, die koe is mooi hier. Ik zei, ja, meneer, mooi hier. Hoe je geen melk? Ik zei, nee, ik geef goed melk. Hoe geen melk? Ik zei, nee, ik geef ochtends zo. Daar had hij nog geld, niet liters. 2 gram melk. 12 gram melk kom weer. Ik kreeg weer een geld. Vanavond kreeg ik weer 2 geld. Hij zei, hè? Rechtdag, ik zei ja. En ik ga naar mijn baas en hij zei, alright, ik zal betalen voor jou dat 30 pond. En de tijd daarna, toen werk ik op een andere plaats. En diezelfde Jood komt daar weer op bezig. Hij komt bij mij, kijkt me. Hij zei, gee, wat me daar zo vernieuwd. Ik zei, hoe vernieuwd? Ja, die koeien komen. Hij heeft niks melk niet. Net beetje. Ik zei, ja meneer. Hij zei, maar moet niet worry niet. Dat is recht, bezigheid is bezigheid. Hij zei, ik kan kom werk bij mij, je kan maar bezigheid krijgen. En ze moeten ook nog vinden. En wat de mensen ook kan zeggen, staaltjes, mensen op een hele plek. Maar na tijd, hier, alles is veranderd. Hier is nog wel eigen. Dat is niet meer lekker, niet vooral naweken niet. Die plek het achteruit gegaan.
En ik meen die verandering wat nog gekomen is, die wat nu modern geworden is, dat het alles verandert. Dat is lieflijkheid terug, die liefde, die vriendschap wat die geweest is. Als ik denk, hier was geweest, we spelen voetbal. En buitenkant was twee oude mensen. Zien we later, maar die twee oude mensen is nog aan elkaar bekleed. Maar nog beter om elkaar beet. En toen we weer zien, toen leerden twee op de gewoon plat. En toen leerden ze, toen ging iedereen bij de andere zich twakzak aan. En toen leerden ze samen ook. Uit één twakzak het hulle nou bekleed, één twakzak het. Toen bekleed hulle ook een meisje wat al jaren wat nog jong geweest is, bekleed hulle toe ook. En toen ze weer vandaag wat nooit kwaai vriendschap nie. Ja, ze misschien nou vastgelopen met elkaar, maar nooit kwaai vriendschap geweest nie. Zo naar die mensen. Hulle kerken gekend, hulle gaat aan. Ik was behoorde aan die Engelse kerk. En hier was een oberst geweest. Hij was die man, dat noemen we een man, hij heeft die klok geleid, zondagochtend. En hij heeft nog gegaan voor ziekte. Hij nog had bezoek, maak die zaken wat de kerk bedoelde niet. Hij heeft voor allemaal toegegaan. Hij gaat huisdiensten doen. Daar die tijd die mensen nog, waaraan die mensen nog niet gegaan, diep rust doen niet. Als je die dag dood te gaan, die blijven is, dan gaat niet die doodgezag. Die bleef bij de huisje aan en die vanavond wilde waakdienst. Heel aan tot na 12 toe. Dat is hij was dag. Hij zit daar tot 12 uur toe. Hij is nog dienst en de avond als hij nog een zang en zo. En lieflijk zich gaf leren dat boek. Niet ver niet. Maar van hij tussen ziekte en hij. Voor alles die mensen voor ongeluk komen. Dat hij moet om een gebedje doen, een dienst doen. Hij was overal geweest, voor de oba's en de oba's geweest. So hij was altijd zo mooi, was het als hij was katgesant. Hij gaat ons nu bij hem nu leer. Dan had hij nou bij woorden zo uit de snaaks op wat was. Nou, ze wilden altijd wel lachen, zeggen, nou, dat praat van Philippus, dat zei je nog niet. Philippus, nee, hij zei Philippus. Zo, dat was prachtig geweest, want dat was iets. Er was iets geweest waar je kan wel lachen altijd. Zo, hierdie plek was een lieflijke plek. Voor die mannen, die vannen, meeste vannen wat bijvannen gehad. Dus mijn familie zijn vannen, het was zwart geweest, het was wol geweest. En dan was hij nog een mensen vannen wat jakkals geweest. En zo heeft het nog hier goed geworden. Maar lieflijk. Hier was een beetje de tijd. Was hij nog niet, was hij nog werfbelasting. We hebben werfbelasting betaald. Hij had 3 pond in die. Ik denk maar 3 pond in het jaar wij betalen. Werfbelasting. Nou, zulke die mensen wat diensten betalen. Zeiden maar nee man,
Dat is onze water, maar dat kan niet water betalen, dat zei prima. Ik had ook bier, maar dat zei prima. Dat is ons water, man. Ik heb ons water. Zei ik, man, nee. Dat is ons water. Niemand is baas over water, niemand. Dat is diensten waar je moet betalen. Als je, hij is net sterk verkeerd, zo is hij gewoon aan betalen. Nou, dat is allemaal een klomp. Hij is nou op 1 F gebleven. Dat betaalt nog net 1 belasting. Maar nou elke keer moest hij zit en dan nou moet elke keer betalen. Nou, alle verstaan niet dat niet. Zo. Ik heb hier gekomen. Hier met die ontwikkeling nog. Ik door later dit begint om te bewijzen op die hoe het hier een lichaam gaat. Wat nou ook met die ontwikkeling is zo. Zoals dat was ik nog, ik ben altijd bij die pizza die wat hulle nog gekies. Over schakelbeambte. Toen ik nog en hij was wat hier geweest het van waterwezen. Hij nam mij heeft mij uitgevraagd om naar het plek te komen, zei maar Tessa daar heeft een boek. En wat Kalum Museum is. En hier was een man geweest. Hij heeft zelfs een boek gehad van die ontstaan van Tessa dan. En toen die oude was nog, hij is van Kleinmond, heeft hij die boek gekregen hij heeft gewoon gevat en gelezen. Nou allemaal weet. Nou wie dat die plek was. Nou, hij was een tijd geweest. Vreselijk die van die blanken toen hij van die plek vat. Al was nog een plek heeft wat er op die hooggerecht ook geweest. Met die plek geweest. En wat hulle is toe, die plek. Hulle wil nog wel iets wat de andere oorlog tijd van Greiten gekomen op een blanke oor is. Ja, hij is Tesla, Stefan is Tesla. Hij is een nazaat van hij ook. Hij heeft het toen gemaakt, hij heeft toen die zaak gewinnen. Nou, zoals ik zei, die plek was lieflijk geweest. Voor mij was het goed, ik heb nog verder gegaan. Werk, ik heb gewerkt door een daling heb ik gewerkt. Want ik was nog een man geweest geleerd om jij werken. Veel geld niet. Net veel geld niet. Je wil nog naar het salaris zijn. Maar je is op jouw werk, dus jouw werk. Je moet trots zijn op je werk. Daarom ben ik zo, op de laatste van het jaar dat ik nog gegaan ben ik doorop gaan werken. En ik heb nog altijd gewerkt samen met mensen wat matricus, partijwerk als universiteit. Maar alle, ik stiek wel, moet ik zeggen, amper die schande om het werk. Want omdat ik van die werk voor mij, ik heb geleerd, dat is mijn werk, dat is mijn baas had ook werk niet, ze werkt niet, dat is mijn werk. En ik moet trots wezen daarop. Daarom moet ik zo bij, als het betekent ze zo kwaad voor medewerkers. Ja, ze misschien zeker wat voet of zo. Zeg ik, nee man, ik heb mijn naam en ik wil mijn naam moet vooruit gaan. Ik heb één dag hier, ik iets overgekomen. Ik mij oom met schaapjes had. En dan gaat die dag uit voor die Hermanus toe. De vader met mijn schaapjes gekeken. En dan kijk ik naar die schaapjes die dag en bij die buur, wij is een blanke man wat bleef, hulle buur,
En haar werk 'n ander klomp. En nou, ek het laat eens gehoek en dinge daai tyd nie. En die agtermiddag toe ek my skapies ingery en toe ek nou klaar en ek gaan oor huis oor al kop. Toe kom die klomp wat by die buurmense gaan, by my aangehaal. Sê ek wat dan nou, toe sê my die polisie is daar. Hy sê vir my daar was 'n klomp wat saam met hom ingebreek het by die mense. Maar hy het die klomp as die oog, hy gaat nou die klomp hou. Hy haal met om die kop, oor die kop, en hy draai oor om. En hy gaat by die polisie sê is ek. En hy dinges kom toe. Maar by my oom wat moes saam is op strand toe, was 'n polisieman, maar hy was 'n polisie in Gordons by my, is van die plek. En hy het die polisieman, hy slaan my daar, ek moet nou sê, waar die glase lê, ek weet nie. Maar hy slaan. En net toe kom die mense van die strand, want die een wat polisieman is kom toe. Toe sê die polisieman vir my, jy slaat jy aan my klomp nie, jy het nie reg om my klomp te slaan nie, jy gaan maar nog vra me, slaan te win op. Maar nou die polisieman het ook al dop en hy sê over dat dit eers so kon drinken daar by aan witblad. Maar die dag toe het voorkom, toe die magistraat nou vra of ek iets te sê het. Ek het moet om met jaren met pa met nog baby's. Hy klom sy pa op by. Toe sê my pa, die magistraat my vra of ek te sê, toe sê my pa, die magistraat, meneer, hy het niks te sê nie. Wat soek hy met sulke maters? Straf hom. En toe moet ek self, hy het maar die rotang pak gekry. 4 oor met die rotang. Maar toe het ek al klaar, toe in die school het ek al 20 oor gekry met die rotang, wat hy 4 oor, dat is niks. Maar mense wat gewees, so wat het discipline gewees. As jy like jy kan meen, jy gaat altijd jou overspeel. Nee, hy my pa sê, wat soek jy met sulke maters? Hy sê so geleer. Maar al wat my altyd gekrabbeld was my ma gewees. Ek het toen saam met haar altyd kerk gekoop ook. En sy was my hero gewees. Maar my pa was hard gewees op my op het bitter. Maar ek het nie vandag spijt nie. Ek kan vandag my kop oorals insteek. Ek het nou met die laaste werk wat ek gehad het, ek het gewerk, ek het goed gecollecteer in die Kaap. Ek het gegaan tot Vredenburg. Ek het daar met oorals het ek sukses gehad. En ek was wetgehoorsaam. En vir my is dit, ek eer enige mens, ek respecteer enige mens. As vir my voorbeeld, ek het 'n loopbaan gehad, wat ek nie oorspijt is nie. Ek was het altyd geweet om die minste te wees. Het was vir my 'n voorreg om die minste te wees. Ek het baie dinge, ek het eenslag gekom. Er zijn mensen wat nu jaloers afgunstig geweest het. Dan kom ik eens zaterdag met een bakje